Ingenieur is dus eigenlijk iemand die gewoon logisch kan nadenken. En dat is dat denken, dat denkproces, dat is exact wat je leert hier op Campus De Naaier. Vanaf het eerste jaar al word je opgeleid expliciet als industrieel ingenieur met oog voor toepassingen, maar gebaseerd op heel een wetenschappelijke fond. Vooral wetenschapsvakken zoals wiskunde, fysica, dynamica, elektriciteit. 4 verschillende pijlers. De pijler ingenieur en wetenschap, de pijler ingenieur en technologie, de derde is ingenieur en maatschappij en last but not least ingenieursbeleving, waar we de verschillende disciplines samenbrengen en de student via projecten laten in team werken, laten presenteren enzovoort. Onze studenten komen zowel uit ISO en TSO. Het is ongeveer 50-50. ISO-studenten voelen zich vaak iets beter bij de meer wetenschappelijke vakken. TSO-studenten voelen zich dan iets meer voorbereid op de praktijkvakken. De bedoeling is dat na het eerste jaar zowel de wetenschap als de praktijk voor al die studenten op hetzelfde niveau is gebracht. Ik vond De Naaier heel leuk en interessant, net omwille van het feit dat hier enorm veel aandacht wordt besteed aan de praktijk. Dus heel veel tijd voor labo's. Voor de meeste studenten vormen die practica ook een van de meer aantrekkelijke aspecten van onze opleiding. Kunt jij eigenlijk je vermogen gaan bepalen? Dat maakt ook dat je de theoretische vakken beter kan begrijpen en dat je daar echt feeling krijgt met de materie die je studeert. Soms hebben studenten een beetje schrik van een heel specifiek vak. Wiskunde is wat dat betreft een klassieker, maar eigenlijk is dat niet nodig. Zeker op deze campus zijn ze veel meer bezig met jou eigenlijk helpen die stap te maken van middelbaar naar universiteit. De Campus De Naaier is iets voor jou als je wat meer begeleiding wilt of nodig hebt. Dat doen we op verschillende manieren. Door monitoraat, door soms aanvullende sessies of persoonlijke begeleiding. Een van die manieren is bijvoorbeeld dat we de grote groep gaan opsplitsen in verschillende kleine groepjes. En in die kleine groepjes krijgen studenten dan zowel oefeningen als labo's en worden ze eigenlijk op een heel individuele manier begeleid. Omdat onze campus zo goed bereikbaar is, komen onze studenten een beetje van overal. Je kan de campus bereiken via de trein en de beginuren van onze lessen zijn zelfs afgestemd op de aankomsturen van de trein. De campus ligt vlakbij de Fietsostrade, dus veel studenten komen ook met de fiets. Nog een aantal andere studenten zitten op kot, in de buurt, in Mechelen of zelfs in Leuven. Het is een veel compactere en veel closer gebeuren op deze campus, waardoor je je heel snel betrokken voelt. Het is een heel rustige campus, een heel groene campus. Het was zeker een hele leuke tijd met campussen en andere leuke activiteiten. Het is een redelijk bruisend studentenleven met vele mogelijkheden. Studenten die op kot zitten in Mechelen hebben in Mechelen een uitvalsbasis. De trein is dichtbij. Hier op de campus zelf wordt ook veel georganiseerd. Ik heb het studentenleven ervaren als een zeer boeiende periode. Ik heb veel achter mijn boeken gezeten, maar ook er voldoende tijd kunnen nemen voor plezier te maken. Het was een zeer fijne periode, het was een zeer intense periode, maar ik heb me echt wel geamuseerd. We zijn met richting elektronica ICT samen komen bowlen. Ja, het is heel gezellig. We maken plezier, het maakt niet echt uit of dat je goed speelt of niet, we maken gewoon plezier als groep. Ja, met de studentenclub een avondje bowlen. Ze doen regelmatig verschillende dingen, dus vorige week was het ook lasershooten. Hoewel dat geen grote universiteitsstad is er toch altijd wel iets te doen. Er is een zaaltje op de campus zelf waar dat heel veel te doen is, TD's en campussen. Wij zijn broers, we zitten samen op kot. Dus we hebben gekozen voor het KU Leuven model, dat gewoon beter is. Dat je eerst een goede jaar basis hebt in plaats van direct te moeten kiezen. KU Leuven all the way. Ja, zo is dat. Ja, ik vind het een heel open sfeer. Het is een leuke interactie tussen docenten en studenten. Zeker, zeker. Je kunt de leerkrachten alles vragen. Een heel leuke klasgroep, ook een heel hechte groep. In de klas allemaal vrienden. Het maakt niet uit als wie dat je ziet, het is altijd wel sfeer. Dat je echt met elkaar ook dingen kunt doen en dingen kunt bespreken buiten de school. Je moet een balans kunnen vinden tussen je ontspannen en je op je studie te kunnen richten. Je staat er niet alleen voor. Zowel van medestudenten als van de E-kring bijvoorbeeld krijgen wij hulp bij het studeren en bij de examens af te leggen. De Naaier all the way. We hebben op onze campus 2 restaurants waar je 's middags kan lunchen. Daarnaast hebben we een studielandschap waar je een springuur kan overbruggen, een laboverslag afwerken of samenwerken met andere studenten. In de bibliotheek kan je een naslagwerk raadplegen of kan je een boek bestellen van een andere plaats. We hebben dus ook een heel grote digitale bibliotheek van KU Leuven, waar elke student toegang tot heeft.
Het centrale aanspreekpunt voor alle mogelijke vragen is het onthaal, waarbij je onmiddellijk kan doorverwijzen naar de juiste persoon op de juiste plaats. Ik heb industrieel ingenieur gestudeerd omdat ik een praktische opleiding wou waar veel vraag achter is. Ik vond de wetenschapsvakken in het secundair ook altijd heel leuk. Een gezonde mix tussen zowel de theorie als de praktijk. Industrieel ingenieur is iets voor jou als je geïnteresseerd bent in technologie en wetenschap. Dan sta je in het midden tussen theorie en praktijk, tussen ontwerp en ontwikkeling. Daarom bieden we je als opleiding eerst een hele brede basisopleiding aan, waarna we je ruim de tijd geven om te kiezen voor een afstudeerrichting. Binnen die afstudeerrichting kan je je dan verder specialiseren in de richting van je interesse. En het leuke als industrieel ingenieur is dat je een heel brede opleiding hebt. En je kan eigenlijk overal terecht. Collega-studenten van mij zijn in de consultingwereld terechtgekomen, anderen gaan meer naar een management, een meer salesrol. Kortom, het is zeer divers. Ik werk bij de firma Renotec. Dat is een gespecialiseerde aannemer in renovatie en restauratie. Ik werk als junior projectleider op de werf, dus ik coördineer het gehele project met aansturen van de mensen op de werven, maar ook het opvolgen van het financiële plaatje. Ik werk bij Frankie Construct in de Wilmegroep in bouwkunde. Ik ben werfleider en ben werkzaam vooral in de industrie, het maken van funderingen, gebouwen en andere constructies. Ik heb gewerkt voor het bedrijf De Keuster Meststoffen en nadien ben ik te werk gesteld bij KU Leuven als docent-onderzoeker. Ik ben doctoraatstudent aan KU Leuven. Dat is vooral onderzoek doen en ook een aantal didactische taken, zoals helpen bij labozittingen. Ik ben project- en engineering manager bij Vistalink. Wij zijn eigenlijk een systeemintegrator van camerasystemen om kwaliteitsinspecties uit te voeren bij zowel farmacie als automotive bedrijven. Als project- en engineering manager ben ik verantwoordelijk voor het team van projectmanagers en onze engineers. Dus ben ik eigenlijk verantwoordelijk voor de volledige opvolging van projecten van A tot Z. Het leuke aan de job is de veelzijdigheid ervan. Studeer industrieel ingenieur als het je passie is om vooral logisch denken en wetenschappen aan elkaar te koppelen. Als je zelf iets wil creëren, Technisch en praktisch aangelegd bent. Als je op zoek bent naar een heel brede opleiding. Kiezen voor de naaier is kiezen voor traditie in technologie en innovatie. Ik ben aan de naaier komen studeren omdat ik hier mijn ding kon doen. Omdat het in het begin een gemeenschappelijke opleiding is met de verschillende studierichtingen. Dus we hebben gekozen voor het KU Leuven model, dat gewoon beter is. Dat je eerst een goed jaar basis hebt in plaats van direct te moeten kiezen. KU Leuven all the way. Omwille van het feit dat hier enorm veel aandacht wordt besteed aan de praktijk. Als je wat meer begeleiding wilt of nodig hebt. Ja, ik vind het een heel open sfeer. Het is een leuke interactie tussen docenten en studenten. De trein is dichtbij. Een heel groene campus. Het is een redelijk bruisend studentenleven met vele mogelijkheden. De naaier all the way.